Iedereen nog een beetje naar je zin? Dat kan harder! De band is voor mij ontstaan op een vatselscollege. Dus ben ik met Chris, mijn broer, een projectje begonnen. En dat is eigenlijk uitgegroeid naar wat het nu is. En dat was in 2019. Ons album dat wij vandaag hier staan te presenteren aan jullie. Dat gaat heten Never Look Back. Hier is de title track. Ja, nou ik ben Julia en ik speel voornamelijk keys en backing vocals. Ik zing ook een paar nummers zelf als lead en ik speel ook bij een paar nummers gitaar. Nou sowieso, Chris en Lucas die waren er al heel lang mee bezig, gewoon als side project en met school en zo. Dus ik hoorde ze vooral heel veel bezig in het kamertje naast mijn slaapkamer. En toen moesten ze eindexamens doen. En toen moesten ze zeg maar hun eigen nummer maken, zeg maar, een soort van presenteren aan de school en ouderen. In de buurt van Vleur hadden we een open podium waar alle examenleerlingen nog een keer hun nummer gingen spelen. Toen hadden ze nog een band nodig, dus toen was eigenlijk mij en Bodhi trouwens ook gevraagd. En zo werd het een beetje een geheel ongeveer. Ik ben Bodhi en ik ben de drummer van de Monkey Revolution. Nou, ik ken Chris en Lucas al sinds de basisschool. En in de tussentijd niet heel veel contact gehad, maar ik hoorde wel af en toe wat van ze. Een jaar of 5 geleden. En toen op een gegeven moment vroeg Lucas of ik een keer mee kon spelen voor een eindexamen ding of zo. En zo zijn we een beetje in contact gekomen. Dus 2020 was dat of zo. En samen spelen met de band op podium is altijd, ja, optreden is altijd feest natuurlijk. Ik heb nog nooit echt met deze band gehad dat ik met een slecht gevoel van het podium kom of zo. Dat is altijd leuk. Won't you wait for me? Won't you wait for me? Won't you wait for me? Ik ben Chris en ik speel de bas en de backing vocals. Voor mij is de band heel leuk, want het is ook grotendeels mijn familie. Mijn broertje en mijn zusje zitten ook in de band. Dus we voelen elkaar heel goed aan. En ik ken Bodhi al heel erg lang, Sinds dat we super klein waren. En Laurens die past ook perfect in de band. Dus het is vooral gewoon... Het voelt heel goed als we met z'n allen samen spelen. Klein Janne Pluis, eerst op de gitaar. Ik ben Laurens. Ik speel gitaar in The Monkey Revolution. Ik ben dit jaar aan het raster toegevoegd. Dus leuk om mee te spelen. Vorig jaar in, ik denk december, toen kwam Bodhi met het idee van: goh, ik zit in een band en we zoeken binnenkort waarschijnlijk een gitarist. Heb je interesse? Dus ik zei ja, ik heb wel interesse. Dus ik heb toen begin januari een soort van auditie gedaan, een soort van gewoon eerste meet and greet als het ware. En nou ja, toen ben ik direct begonnen met zo snel mogelijk, zoveel mogelijk van de nummers uit mijn hoofd leren. Dus nou, dat is hoe ik de band in ben gekomen. Mijn naam is Lucas van Onne en in de band The Monkey Revolution speel ik gitaar, vaak leadgitaar en doe ik ook vele liedjes de leadzang. Met de band spelen gaat heel natuurlijk. Laurens is onze nieuwste lid ook, die is er sinds januari volgens mij. En dat ging gelijk heel erg soepel, het klikte gelijk, de dynamiek in de band is echt fantastisch. Iedereen begint ook steeds meer op elkaar in te spelen, dat is ook heel erg leuk om te zien. En dan ook bijvoorbeeld voor deze show maak ik nu de stap om met in-ear apparatuur te gaan spelen. En dat draagt ook echt wel bij aan het geheel en het collectief. Nou, dit album heeft bijvoorbeeld wel een thema die we kunnen meegeven. In dit geval is dat dus
het overkoepelende thema dat je je vaak vasthoudt aan dingen die je in sommige gevallen gewoon beter los kan laten als het tegen gaat werken. En dat is dus eigenlijk een beetje het overkoepelende concept van dit album. Dus dat zouden we mee willen geven. Ja, het is niet, ja, voor mij is het niet per se iets meegeven, maar voor mij is het belangrijk dat voor mij de teksten die ik heb bedacht, dat mensen ze ervan genieten. En dat vaak terug zijn Griekse mythes, die komen vaak voor. Een beetje een terugkerend thema op het album dat wij vannacht ook uitbrengen. Dat is zijn Griekse mythes. Sowieso oude verhalen, maar in dit geval Griekse mythes. In het geval van de volgende 2 nummers is dat Orpheus. Ik denk dat aan het eind van de dag we het ook voor onszelf doen natuurlijk. Maar we zouden niks met onze tegenzin of zo gaan strijden. Nee. We doen natuurlijk wel in de eerste plaats wat we het leuk vinden. En het is ook gewoon lol trappen, zo'n show. Zeker. Het verschilt echt aan welke. Soms is het heel specifiek en ben je heel zenuwachtig en alle momenten totaal niet. Op zo'n dag hebben we echt de hele dag om alles gewoon uit te werken en klaar te zetten. Dat helpt wel echt tegen zenuwen, denk ik. Maar ik denk straks dat als Biffy klaar is met spelen. En wij staan op het punt om op te komen, dat ga ik wel spannend vinden, denk ik. Ja, voor mij is het over het algemeen niet, maar vandaag wel, aangezien ik de meeste mensen ken die komen. Dat speelt toch wel mee. Zeg maar. Over het algemeen niet voor het show en voor het spelen zelf, maar wel voor gewoon het laten zien aan mensen die ik ken, die speciaal voor ons ook komen. Dus ja, dat maakt het wel heel anders, maar wel ook leuker trouwens. Maar, ja. Nooit genoeg plekdrums. En kabels. Weet je welke mix je in je monitor wil? Blijf het gewoon leuk vinden en als je het niet leuk vindt. Ja, dat. Ga niet door voor anderen. Leuk vinden. Ja, komt het wel neer? Daar komt het op neer. Voor de in-ears? Ja. Is dat handig? Ze zitten er werkelijk al een paar weken in en ik heb het dan misschien 5 uur gewerkt. Dat is altijd handig. Ja, door voor zekerheid. Ja, maar mee eentje op de Ik denk zo. Ik leg ze sowieso anders. Maar ik wil dit niet over. Ja, dat is goed voor de Dan ben ik wel geschoten. Daarbij aan de Green Room speelt. Ja. En nog heel even en dan gaan jullie optreden natuurlijk. Zin in? Spannend? Super. Dat klinkt als gewoon een gesprek tussen de twee. Maar ze zijn allebei zo ongelooflijk onverstaanbaar. Ik ben bang voor mijn Mars solo. Nee, kom op. Meteen gehad. Met gewoon aan het repeteren. Precies, hij is aan het begin. Dus dat is, Chill. En als je het verneukt, dan heb je de hele rest van de avond om over na te denken. zo echt lekker in je hoofd. Ja, precies. Doe dat vooral. Dat is goed voor je. Leer je van. Werkt altijd. Tom. Oké. Een flesje water mee op het podium? Ik heb Ik had een flesje en ik ben alweer kwijt wel. Hoe gaan we? Alright. Let's do this, boys. plezier. Ik ga het weer even voor dit mooie moment. Hij heeft een hele hoop. Heel hard applaus voor Bibi Biffy!
wilde openen. Ik speel ook in andere bands, maar dat is minder rock georiënteerd. En ik heb altijd wel, sinds ik heel fanatiek begon met drummen, was ik vooral juist op meer door de rock en metal ben ik daar verliefd op geworden. Alleen, dit is eigenlijk wel een band waar dat meer tegenaan leunt. En in dat opzicht matcht het wel meer met stijlen dan met name hoe ik verliefd ben geworden op muziek zelf. Ik ben al langere tijd zeker geïnteresseerd in muziek. Ik speel al, ik denk ondertussen, misschien wel richting 10 jaar gitaar denk ik. Ik speel graag met mijn vader ook en ik speel al langer, dus dat is echt leuk. Ja, en in deze band, tot nu toe heb ik nog niet aan het schrijven toe kunnen komen, want daar kwam ik te laat voor. Maar het meespelen, nummers leren was erg leuk vind ik. Nou, het voelt eigenlijk gewoon heel vertrouwd, omdat iedereen eigenlijk aan het doen is wat ze leuk vinden en waar ze zelf ook heel veel plezier aan hebben. En vooral ook door natuurlijk Chris en Lucas zijn mijn broers, dus die ken ik goed, dus het is ook niet heel ongemakkelijk verder. Dus het is gewoon een goede samenwerking. Ik vond vroeger vooral muziek luisteren heel erg leuk. Ik had wel echt de muzieksmaak van mijn ouders. Ook wel echt van die Zero's popmuziek vond ik ook wel helemaal het. Ik ben sowieso altijd wat meer van de wat rockachtige muziek. En het feit dat wij dat spelen is ook gewoon heel fijn. Ik kan er ook lekker op mee bewegen, dus je staat ook niet zo van op het podium en zo. Dus dat werkt gewoon heel goed. En ik denk gewoon, omdat we een project samen met z'n allen aan het doen zijn, dat iedereen daar gewoon een ingeving in kan hebben. En daardoor kan het ook heel goed zich uiten. Dus dan, het komt gewoon heel goed samen of zo. Zeker aan het begin, toen Chris en Lucas heel veel liedjes gingen schrijven, hoorde ik heel veel versies van bijvoorbeeld, ook nummers van ons EP die vroeger gewoon heel erg anders klonken en totaal ander gevoel en vibe en sfeer en zo. Heel grappig en goed om te zien hoe een nummer zo kan veranderen als je kleine aanpassingen doet. Heel veel nummers zijn dus ook al jaren oud en die zijn nu wat
nou, geëvalueerd. Revolution. Tot zeg maar hoe het nu is. En dat we het allemaal op 1 album hebben kunnen stoppen, is eigenlijk wel heel erg vet. Sowieso het opnemen en het hele proces daarvan is heel cool. Mijn passie voor muziek is dus ontstaan op het Vaddorpscollege. Qua muziek maken deed ik eigenlijk niks. Ik speelde een heel klein beetje gitaar. En dat heb ik eigenlijk ontdekt daardoor. En hoe ik dat in de band kan uiten is gewoon mijn creativiteit gewoon letterlijk eruit schrijven. In de liedjes, in de teksten. En op die manier gewoon mijn flow en gewoon al mijn dingen die in mijn hoofd zitten gewoon op papier en uiteindelijk dan in muziek de wereld in te brengen. Voor mij is die muziek heel erg belangrijk dat ik iets kan overbrengen. Dat ik het gevoel heb dat ik mezelf een beetje rust geef in wat ik probeer te zeggen. Want het is voornamelijk voor mij de tekst schrijven. En ik vind het heel fijn als ik me daar helemaal mezelf in kan zijn. En dat ik niet het gevoel heb dat ik iets probeer te vertellen wat er niet is. Het is altijd, het komt ergens vandaan. En dat is voor mij heel erg belangrijk. En ook, ik vind het heel leuk dat in deze band heel veel muziekstijlen een beetje door elkaar zitten. Qua interesses. Dus het is heel leuk hoe dat een beetje samen bijeenkomt. De ene houdt wat meer van metal, de andere wat meer van blues, de andere wat meer van indie. En dat maken we samen in een geheel wat bij ons allemaal past. En dat vind ik super leuk. Dat we in Vuur mogen optreden, dat vind ik echt heel erg vet. Het is natuurlijk hier in Amersfoort het podium. En dat wij dat dan op ons repertoire mogen zetten is echt een eer eigenlijk. Ik word er super enthousiast van. En dan het idee dat mensen gewoon kaartjes gaan kopen voor onze show, voor het eerst. Daar ben ik heel trots. Ik ben minder zenuwachtig dan ik dacht. Maar misschien komt dat nog. Totdat we hier kunnen optreden. Ik denk dat het een leuke zaal is. Het is voor ons allemaal ook een beetje natuurlijk in de buurt. Het is een soort een home game als het ware. Je rijdt er 10 keer langs. Dus het is leuk om ook een keer te spelen. Wel spannend natuurlijk. Ik heb er zelf nog nooit gespeeld. En het is wel een podium super dicht bij mijn huis. En ik ben er wel vaak gekomen, dus ik vind het wel leuk om te kunnen zeggen dat ik er ook een keer gespeeld heb. Ik vind het optreden best wel bijzonder. Vooral ook omdat dat we hier gewoon mogen spelen. En dat het allemaal super goed geregeld is en super strak geregeld is. Het voelt een beetje als mijn verjaardag. Ik krijg ook van heel veel mensen van succes, succes, succes. En dat veel meer dan dat ik op mijn verjaardag bijvoorbeeld zou krijgen. Dus het voelt een beetje, je brengt ook iets uit, zeg maar, je viert iets, dat het album uitkomt. Soms is dat makkelijk om te vergeten, dat je ook nog een album uitbrengt. Maar je speelt ook een show. Ja, het is heel bijzonder, het is een beetje onbeschrijfelijk.
voelt echt heel cool. En het is ook heel fijn dat Fluwe daar heel erg in meewerkte. En dat we dit überhaupt gewoon kunnen doen is gewoon super vet. Dus ik heb er vooral ook heel veel zin in. En ik ben ook wel dankbaar voor alles en iedereen die ons heeft geholpen.